doet, komt het zo. Ja, dat is leuk, jongen. Als je niet hier was. Ja, die andere man was begrijpen. Ja, dat is een kut. Kom maar, actie. En laat erop. Sommige dames worden gemakkelijk, zag je dat? En laat erop. 1. Op en go. En voor jullie 1 keer is genoeg, ja, want dat snap ik nog wel. En A. En Zouk. Yes? Hoe geef je het aan dat je figuurint is? Wat? Hoe geef je aan dat je figuurint is? Wil je iets met je handen? Dat zij moet rijden. Nou, dat wel, maar daarvoor. Dat ze in die positie komt. Tuurlijk! Maar wat heeft op het einde? Nee, bij hier is 1, bij 3 en 4. Ja. Zij heeft echt geen koers. Yes? En niet de aangeven. 3.